Ja, Jurgen Streppel, ben je boos, teleurgesteld of allebei? Nou, boos niet. Waarom zou ik boos moeten zijn? Nou ja, omdat het niet gebracht heeft wat je er wellicht van verwacht had. Ik ben wel teleurgesteld dat we deze wedstrijd niet over de streep hebben getrokken. Want de eerlijkheid gebied te zeggen dat we volgens natuurlijk gewoon met 3-4-0 voor moeten staan. En als je zulke grote kansen krijgt, ja, dan moet je die benutten. Dat hoort ook bij het voetballen. De tweede helft bloeide het een beetje dood. En dat je hem dan ook nog verliest is zuur. Maar daar hoef ik denk ik niet boos om te zijn. Wat heb je in de rust tegen ze gezegd? Nou ja, dat we als we daar in de goal komen dat je hem in de hoek moet schieten. Dat punt 1. Punt 2 lag de ruimte ergens anders dan we dat hadden gedacht. Daar hadden we wat meer gebruik van kunnen maken. Maar de tweede helft ging dat niet zoals we gehoopt hadden. Ja. Vierde periode kun je dus vergeten. Je kunt je dus eigenlijk nu al concentreren op die play-offs, eerste ronde. Gaat dat ook al gebeuren of zeg je we gaan er eerst nog een feestje van maken in de laatste wedstrijd thuis? Nou, een feestje gaan maken. We willen graag goed voetballen en we willen graag de mensen spektakel bieden en we willen graag die wedstrijd winnen. En dan vervolgens 3-4 dagen later spelen voor de play-offs. En we moeten goed gevoel creëren. Nou, dat moeten we thuis voor veel mensen in Kerkrade moeten we dat voor elkaar krijgen en boksen. En daar is ons alles aan gelegen. Maar hoe krijg je dat voor elkaar als je de wedstrijd van vandaag ziet en je weet dat er over een week weer een wedstrijd thuis is? Ja, je hebt al die andere wedstrijden hiervoor toch ook gezien. Ja, en je hebt vandaag ook de eerste helft gezien dat we met 4-0 voor moeten staan, toch? Dus ja, en dat je dan niet scoort, ja, dat is inherent aan het voetballen. Je moet eigenlijk doelpunten maken en dan kun je hem vrij simpel uitspelen. Maar dat gebeurde niet. En nogmaals, dat hoort ook bij voetballen. En dan moeten wij niet in paniek raken. We hebben een fantastische reeks. Dus wij laten ons door andere mensen niets aanpraten. Wij moeten goed blijven voetballen en wij moeten het publiek steunen, zij moeten ons steunen en dat gebeurt op een hele goede manier. Kijk, vandaag ook ondanks weer, hè, toch? Geweldig, 500 man en wij moeten samen met hun moeten we er een mooie wedstrijd, een mooi feestje van maken zoals jij zegt, ben ik het mee eens. En lekker richting de play-offs. Oké, dankjewel.